Een nieuwe vismethode, de zogenoemde kiwikuil, is interessant voor de Zeeuwse visserijsector. Je ziet dat de vissen die je in een kiwikuil vangt, komen er helemaal onbeschadigd uit. Zelfs als je het net 2 uur op de bodem hebt gezet. En verder in deze Zeeland nu. De balans, tientallen aanrijdingen en gewonden. En Hoek, Kloetingen en Goes doen weer krachten op in de winterstop. Goedenavond. Een uitvinding uit Nieuw-Zeeland kan wel eens een groot voordeel opleveren voor Zeeuwse vissers. Afgelopen zomer zijn door Wageningen Marine Research in Zeeland uitgebreide proeven gedaan met de zogeheten kiwikuil. En dat is een nieuwe manier van vissen uit Nieuw-Zeeland dus. Het belangrijkste resultaat is veel minder schade aan gevangen vis. In Nederland vissen we op tong met een boomkor. Dat is dit vistuig. Dan liggen de tongen op de zeebodem en die gaan dan in het net. En die worden dan in het laatste stukje verzameld. En een kiwikuil vervangt het laatste stukje van het visnet. En dit laatste stukje van een visnet maken we niet meer van netwerk. We hebben eigenlijk hem gemaakt van zeildoek. En er zitten geen gaatjes meer in. Dus je hebt eigenlijk gewoon een grote zak water die je mee aan boord haalt met de vissen erin. De resultaten van het onderzoek zijn volgens Molenaar veelbelovend. Je ziet dat de vissen die je in een kiwikuil vangt, komen er helemaal onbeschadigd uit. Zelfs als je het net 2 uur op de bodem hebt gezet. Je moet zien, die vissen zitten in het einde van het net. Die gaan 2 uur een beetje een soort van waterstroomwasmachine in een normaal net. En daar komen ze redelijk beschadigd uit. In een kiwikuil heb je geen waterstroom, geen wasmachine. Liggen ze gewoon in stil water te wachten tot het net boven komt. Dus er zitten geen kneuzingen in, geen rode plekken. De slijmlaag zit er nog mooi overheen. Schubbers zijn er niet af. Dus je hebt puntgave vis die je zo weer overboord kan zetten en weer wegzwemt. Ook mede-eigenaar Johan Baai van de Tode 10, waarop het onderzoek plaatsvond, is enthousiast over de kiwikuil. Wij zagen eigenlijk dat de overleving van de vis toch wel omhoog ging. En vooral ook dat wij de zogenoemde bloemetjes, zoals we het altijd zeggen, die vingen we daar niet meer mee. Die gingen keurig netjes uit de kiwikuil. Dus de eerste stappen en de eerste resultaten waren ook voor ons wel positief. Natuurlijk zijn er ook een aantal nadelen waar een oplossing voor gezocht moet worden. Eén, het is qua volume aan water moet je boven water tillen. Dus dat is met slecht weer altijd wat lastiger. Een ander nadeel is, het is niet dat je het netje dicht trekt, dichtknoopt, klaar. Het is, je moet hem dicht rijgen, want het is eigenlijk een stug netwerk. En dat rijgen kost iets meer tijd. Daar is de visser niet blij mee, want tijd is geld, je vangt niet genoeg. Dus wat we moeten doen is nu zorgen dat het heel sneller gesloten kan worden, weer sneller kan vissen. En dat is het voornaamste ding. Bij de visafslag in Vlissingen, daar staat collega Remy op. En Remy, is deze manier van vissen nu het ei van Columbus? Nou, niet direct voor de manier van vissen natuurlijk, want die verandert in principe niet zo heel veel. Maar wel voor die bijvangst, want die komt in principe onbeschadigd aan boord. Ja, en die moet weer overboord worden gezet. En de kans dat ze het dan overleven wordt natuurlijk veel groter door deze manier van vissen. Maar we zagen in het filmpje, er moet dan eigenlijk als het ware een enorme zak met water uit het water tillen. Ja, je zou denken, hoe zit dat dan met het brandstofverbruik? Ja, ook belangrijk in deze tijden natuurlijk. Zeker weten. Dat was ook iets waar de vissers natuurlijk heel benieuwd naar waren. Hè? Want dat zou nogal een groot verschil kunnen maken. Want het is gewoon een hele grote zak water die je erachteraan trekt. Nou, het onderzoek is gebleken dat het wel iets meer brandstofverbruik oplevert. Maar dat het verschil niet zodanig groot is dat het niet meer rendabel is. Er is een proef gedaan dus. Wat wordt nu de volgende stap? Nou, komend jaar wordt er weer een proef gedaan, maar dan een grotere met grotere kotters. Om te kijken wat dat voor effect heeft. En als die proef dan ook positief uitpakt, dan zou de kans heel groot kunnen zijn dat de overheid besluit om de regels voor de tongvisserij aan te passen. Ja, en dat dit op grote schaal ingevoerd kan worden in de toekomst. Remy Oppeneer, dankjewel. Autobergers, ziekenhuizen en verzekeraars hadden het druk met de gevolgen van de gladheid in Zeeland. Bij de spoedafdeling van de ziekenhuizen in Goes en Terneuzen zijn ruim 30 mensen binnengebracht. En autobergers hebben ook vandaag hun handen nog vol na een spekglad weekend. Zeer extreem eigenlijk. We hebben sowieso vrijdag al rond de 100 auto's gedaan. En zaterdag de nasleep daarvan ook nog een tiental. En hoe was het zondag? Want toen was er weer code oranje afgegeven. Zondagavond, op het moment dat het dus ging ijzelen, begon de drukte weer aardig toe te nemen. Op het terrein van QC stonden vandaag tientallen auto's die nog naar een schadeherstelbedrijf moesten. De ongelukken vonden vooral plaats binnen de bebouwde kom. We zien veel auto's die net even tegen de stoeprand aan glijden. Dus de voorwielen breken af, de stuurrichting raakt krom. En mensen te laat remmen, dus die botsen tegen een andere auto aan.
Voor het eerst in jaren valt er weer wat te verdienen voor de Zeeuwse uienboeren. De uienprijs is gestegen van 10 naar 50 cent per kilo al. Want door de droogte van de afgelopen zomer zijn er niet veel goede uien en dat drijft de prijs nog steeds omhoog. Zeeuwse boeren hadden natuurlijk ook last van de droogte, maar konden hun gewassen toch beregenen met zoet water. De proef met het winterzwemmen in zwembad De Goudvijver in Seroskerke is weer gestopt. Ondanks dat er veel animo was, blijkt dat het zwemwater niet goed op temperatuur kwam. Het moet 20 graden zijn, maar kwam amper boven de 18 graden uit. En dat ligt aan de warmtepompen en de elektrische warmwaterapparaten die niet vol continu blijken te kunnen draaien. Ook de vorst en het ontbreken van de warmteafdekdeken belemden de proef. Panorama Walcheren kan tot 1 september in de voormalige Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen blijven. De verbouwing van de kerk tot hotel is uitgesteld vanwege de hoge prijzen op dit moment van bouwmaterialen. Panorama zat daarvoor jaren in de oude machinefabriek in Vlissingen, maar vanwege de renovatie van dat pand moest het ook daar weg. Het bestuur van Panorama Walcheren is blij dat het werk nu eventjes in de kerk kan blijven. Heel erg blij. We kunnen nu een heel seizoen hier in de kerk gaan blijven tot in september. En dat geeft ons weer heel wat meer ruimte om ons verder te ontwikkelen. Ja, Panorama Walcheren hoopt uiteindelijk toch gewoon terug te kunnen keren naar de oude machinefabriek in Vlissingen. En gesprekken daarover met de gemeente die lopen nog. De 3 hoogst spelende Zeeuwse voetbalteams hebben de komende weken even rust. Want 2022 zit er bijna op en dus is het tijd voor de winterstop. En ook tijd om de balans op te maken. Hoe verliep de eerste seizoenshelft voor Hoek, Goes en Kloetingen? En misschien nog wel belangrijker, wat kunnen we in het nieuwe jaar van de clubs verwachten? Er viel genoeg te beleven bij Hoek, want er sneuvelde weer eens een trainer. Björn de Neve stapte begin oktober op. In diezelfde maand zorgde de Zeeuws-Vlaamse formatie bijna voor een bekerstunt tegen eredivisieclub Heerenveen. Maar in de 3e divisie viel er vaak geen pijl te trekken op de prestaties van Hoek. Als ik een woord moet op ons elftal plakken en op onze prestaties, is gewoon wisselvalligheid. Ik denk dat we goede partijen en meestal tegen ook gewoon sterke tegenstanders afwisselen met net iets mindere partijen. Wisselvalligheid. Hoek is met de 9e plaats vooralsnog middenmotor. Na de winterstop zal veel afhangen van het spitsenduo Steve Schalkwijk-Silvio Hagen. We hebben de ingrediënten wel, maar het recept nog niet. We hebben natuurlijk 4-5 maanden in een heel ander systeem gespeeld, dus we moeten nog erg aan elkaar wennen. Maar Silvio is natuurlijk een jongen die gewoon veel arbeid levert en ook gewoon een goede voetballer is. En weet je, de rest komt wel vanzelf, de goals komen vanzelf. Als we gewoon deze arbeid blijven leveren, dan komt het goed. Een niveau lager in de 4e divisie A doen beide Beverlandse verenigingen het goed. Met name de prestaties van Kloetingen zijn boven verwachting. Net gepromoveerd en toch winterkampioen. Heel veel mensen vinden het maar normaal dat Kloetingen nu bovenaan staat in de 4e divisie. Maar als promovendus met zo'n voorsprong nu de winterstop ingaan, ja, dat vind ik uniek. Wat is een hoogtepunt van de eerste seizoenshelft? De wedstrijd tegen Goes met 3000 man op ons Westerlooppark. Waarbij we in een fantastische entourage en op de beslissende momenten die wedstrijd naar ons toe trekken, is dat een echt hoogtepunt. Buurman Goes degradeerde vorig seizoen uit de 3e divisie. Met Dennis de Nooijer als nieuwe trainer sloot Goes het kalenderjaar af als nummer 3. Aan het begin van het seizoen hebben we een meeting gehad met Thijs Rentier, sportpsycholoog. En toen hebben we gezegd dat we 27 of 28 punten wilden halen uit de eerste 15 wedstrijden. Het zijn er 27 geworden, dus wat dat betreft denk ik dat dat wel aardig in de lijn der verwachting lag. Op 21 januari hervatten de 3 hoogspelende Zeeuwse verenigingen de competitie. Met elk hun eigen doelstelling. Nou ja, we staan er goed voor. En we blijven doorgaan op de manier zoals we nu de laatste 2 wedstrijden hebben gespeeld. Dan zie ik echt wel dat we bovenin kunnen meedraaien. Nou ja, dan heb je natuurlijk ook nog de kans dat je een periodetitel over kan nemen. Of zelf pak of 1 overneemt. Als je niet direct promoveert. Ik denk wel dat je altijd naar boven moet kijken. En ook nu kan dat nog. Ik denk dat we niet zozeer naar onder moeten kijken. We staan daar met 26 punten. Dat is gewoon best behoorlijk. Promoveren? Dat zou fantastisch zijn. De doelstelling is zo lang mogelijk daarvoor gaan strijden.
De regen spoelde in de loop van de dag de laatste resten van de gladheid weg. En dat kwam ook door de temperatuur die opliep tot zo'n 10 graden in Zeeland. De komende dagen zijn regenachtig en ook winderig, maar de temperatuur die blijft zacht. Voorlopig dus even geen gladheid, horen we straks nog van onze weerman. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en tot morgen.